Voor het eerst sinds hun bestaan hebben ze bij vastloonvereniging de Kratskrijen een hoogheid. En daar hebben ze geen prins, maar een kardinaal dit over op begon. En daar is hier bij mij hier aan tafel. Kardinaal Dennis, welkom. Dank je. Ik ga je al gefeliciteerd, maar ik doe het natuurlijk bij deze ook hier in de uitzending nog een keer. Proficiat. De allereerste kardinaal. Dat klopt, ja. Daar moet toch even ook een heel speciaal gevoel in. Ja, dan pakken ze me niet meer af. Nee. En ik vind het ook, het past een beetje in de vastelovend, zoals de vereniging al heeft gezegd. En ik vind het ook fijn dat het kardinaal ook eens een keer in het leven geroepen is. Ja. Nou heb ik het er natuurlijk al een klein beetje over gehad, ook met de Volksbierg. En hij zei al van, Dennis, dat kan wel een klein beetje ook uitleggen waarom dat we geen prins hebben, maar een kardinaal. Ja, zoals ik net al zei, het is het katholieke begin van het feest. We zijn weer vastelovend, omdat we gewoon vasten. En dat hoort bij de katholieke kerk en daarom hebben we ook een kardinaal uitgekozen. Nu hebben we erbij bedacht, we zijn de Kratskrijen. En de Krijen is, als je heel weer terugkijkt, ook familie van een kardinaal, van het Veugelke. En dan dachten we, ja, dat past wel bij elkaar. Ja, het moment dat ze zich komen vragen, Dennis, wanneer is dat ongeveer geweest, weet je dat nog? Oh, dat is alweer terug. Heel weer terug. Ja, ze hebben het me 2 keer geprobeerd. Oké. Ja, toen werkte ik nog bij de weg daar op het bassin. En toen was ik als chef bezig. En toen hij ze me op een gegeven moment gevraagd van ja, we moeten wat verzinnen voor de vastelovend. We moeten een activiteiten voor in een café verzinnen. En toen gingen we samen zitten. En wat nu bleek, ze wil je geen activiteiten voor een café, ze wil je megasactiviteiten hebben. Nou, toen dacht ik van ja, dat weet je, ik ben heel bescheiden. Van mij hoeft het niet. Als je andere mensen kindje, kun je beter even zangers vragen. Ja. En toen een paar minuten later, zo rond pauze, toen stonden ze me aan de deur en zeggen van ja, dat vind ik toch wel fijn als je gewoon niet vreemde zangers, maar gewoon specifiek vrug. En toen dacht ik van ja, dan laten we het allemaal proberen. Dat we het allemaal proberen. En wie bevuilt dat tot nu toe? Ja, geweldig. Er komt een hele hoop op me af. Je moet je een hele hoop regelen, je moet je een hele hoop voorbereiden. Daar heb je natuurlijk ook heel goede adjudanten voor die me daarbij helpen. En we maken er samen wat leuks van. Ja, ik moet net zeggen, dat heb ik al een paar keer meegekregen en ook gehuurd dat het tot op heden erg goed lukt. Lot even op het moment gewoon dat die uitroeping was, want dat is natuurlijk ook best een speciale happening. En zeker ook nog eens omdat je de allereerste kardinaal ziet van de Kratskrijen. Ja. Wie zoekt hij over uit? Wij hebben natuurlijk iedereen uitgenodigd, iedereen laten bellen. En dan kreeg je flink wat speculaties van mensen, dat is echt hartstikke leuk. Ik ga me tussen het publiek verstopt. En toen op een gegeven moment ben ik er tussenuit geknepen. Dan heb je veurgestijd waar je krijgenmaskers opgezet. En toen zijn we naar binnen komen lopen en dan zijn we begonnen met de slimste wiertenaar. Ja, zeg maar persiflage op de slimste mens. En wat er de bedoeling mee was, is dat wij dus 4 ronden zaaien met allemaal thema's die hinschoven naar Wimmig was. Ja. En dat vind ik goed gelukt. Ja, had je, want je zei al, hè, mensen werden dan uitgenodigd. Hebben mensen toen al ergens een link gelegd met van, goh, daar zou je het kunnen zien? Ja, ik heb er want er zijn een paar dagen tevoren hebben ze al gebijt. En dan kreeg je al flink wat speculatie. En dan was ik iedere keer die vragen ontweken. Dus ik nee, dat kent toch niet? Ja, ik denk dat het is. Hè. Ik denk dat het is. En dan is het een leuk spelletje om dat mee te maken. Ja, dat geloof ik inderdaad. Ja. Nou ja, goed, je zit nu ook een aantal weken zo lekker onderweg. Al bij diverse verenigingen geweest. Ja, en wie is dat dan? En door als eerste hoogheid van de vereniging te mogen komen en dan ook even zo'n moment te pakken? Nou, je werd heel warm ontvangen. En dat is fijn. En ook dat je inderdaad alle vorsten en alle kasteelheren en landheren en zo tegenkomt. En dat je toch iedereen even, ook al als je je op straat tegen, dan kun je altijd even met immers kallen. De eerste keer ben ik bij de pinmakers geweest, voor de receptie. En daar stond ik op het podium en dan dacht ik echt van, wat moet ik hier nou? Want ik begon niet wat ik moet zeggen. Ik ga je niks voorbereid. En toen heb je gewoon heel letterlijk gezegd van, goh, je zit met een testpersoon en laten we maar gewoon even proberen wat we hier op het podium met te doen. Ja. En ik heb complimenten gekregen, zeg, voor de eerste keer is dat goed gegaan. Ja. Hij ervaart dan een beetje diezelfde spanning die je dan hebt met zo'n uitroeping, of is dat terug dan angst geweest? Nou, gaandeweg, je begint week na week, de ovens, dan merk je toch wel dat je een beetje routine in krijgt en dat het toch beter lukt om te doen. Ja, maar dat is ook niet gek, hè? Ik bedoel, het is altijd spannend, even zo'n no-moment. Moet je een beetje aan gewend raken en uiteindelijk merk je dan ook dat je veel makkelijker gaat kallen, dat je nog minder dingen gaat voorbereiden en dat het gewoon ook allemaal maar gewoon laat gebeuren.
Maar dat dat doe je in ieder geval altijd heel erg goed. Ga je een schoenen scepter ook erbij liggen? Ja, ik vind het dan, bedoel, want kratskrijen, ze bestaan nog niet heel veel jaren natuurlijk, maar bedoel, ze zijn ook zeker niet meer weg te denken uit onze regio. De scepter, wie bewaakt je het meest van uw adjudanten? Oh, ik heb een hele goede kameraad van mij, die heet Kjeld. En die heeft nog een koffertje bij en daar past hij netjes in. Dat past je netjes in. Dan ik stiekem doe ik dit erin, want dan is hij alvast veilig. We zijn hem tot nu toe nog maar 1 keer kwijtgeraakt. Okay. En die heeft immers van de bevrijding zelf gevangen. Dus gelukkig. En kost je dat nog wat? Of, een rondje beer. Maar voor de vereniging is dat veel leuker dan als dat ik een andere vereniging een rondje moet geven. Wie zunigeer je erop? Ja, nou, dit is best wel zo'n slijtage ondervangen, maar dan verder. Ik gebruik hem ook als rammeleren. Ja, moet net zeggen, er is gewoon belkens aan. Dus, dus ik vind het leuk om ermee rond te zweeën. Ja, ik ben wel benieuwd wie vaak dat ze die belkens moeten gaan vervangen, zo door de jaren heen. Ja, en ook de batteriekjes, hè, maar daar heb ik een heel goede winkel in de stad voor. Ja, nou, ook nog eens, ja, dus dat is helemaal ideaal. Laten we het heel even over uw medaille hebben. Ja. Die jij ook. Kun je er wat over vertellen wie jij op dit idee gekomen ziet, om dit zo in het leven te roepen? Ja, laten we beginnen. Dus inderdaad, ik was bij de Werte Beroep en daar was ik de chef. Dus, en iedereen noemde me toch ook Cheffie. En dat vond ik toch altijd een heel leuke naam. Want ook, inderdaad kon je immers in de stad denken, hey Cheffie. Dat klinkt leuk, dat bekt lekker. Dus ik ga je de orde van de Cheffie bedacht. Dan heb ik nog meer een vlag van mijn scouting. Oranje zwart, dat is het belangrijkste dat we altijd willen uitdragen. Die heb ik er ook op gezet. En natuurlijk een glas bier. Want die lus ik hier. Dat mocht je niet ontbreken. Hartstikke, ja, het ziet er in ieder geval hartstikke chic ziet dat eruit. Activiteiten zijn er ook zat. Heel veel in korte tijd. Je moet natuurlijk ook keuzes maken. Hè? Hoe gooi je waarde en hoe gooi je niet her? Zijn er dingen hoe je naar uitkijkt? Nou, ik ga gehuurd het Prinstreffen hier leuk is. Zodat ik een kardinaal ben, moet ik toch aanschuiven bij het Prinstreffen. Ja. Ik kreeg er hele leuke aandenkers van. En ik loop me verrassen. Ja, nou ja, kan ik inderdaad vertellen dat het erg ziek is. Ik heb het zelf net mogen maken, hoe dat mijn pap kastiel hier was. En ik ben ook deksel natuurlijk op zulke Prinstreffen momenten geweest. En dat is gewoon. Laat je ook lekker op elkaar afkomen en door mooie vooral volop van gewoon genieten. Om een klein beetje ook af te ronden. Gaat je ook natuurlijk een devies in het leven geroepen hoe je altijd mee af moet sluiten. Ja. En voordat je hier de studio verloopt, zien we daar nog heel graag van willen huren. Dat is goed. 4 feesten te gooien, heen en weer. Dus vals voorzichtig en niet verkeerd.